Welcome weegschaal mensen. It is a positive week voor jullie weegschaal mensen. Weegschaal mensen dat is getrouwd met een boodschappenvrouw of je moeder is een boodschappen problematieke situatie omdat je moeder wordt gepakt voor diefstal. Dus, this is een week waar moeder en kinderen is at odds. Whatever the situatie is, moeder en kinderen is in groot problemen. De central van de week is dat mensen recognize dat jullie weegschaal en je moeder, of jullie weegschaal en je moeder, dat is een boodschatter, had heel veel geld verdiend of de rug of een standbox person. En wat jullie hebben gedaan is gebruik de informatie en data van een standbox person en een scorpion en geef het aan een kreefman. Een kreefman is nou een heleboel probleem vanwege dat mensen recognize dat een kreefman samen met een ram hebben some sort of a fraud gecreëerd en chaos gecreëerd. Justice is here taken. Een kreefman, een boodschappenvrouw, en mensen nou krijgen en recognize wat een kreefman en een boodschappenvrouw heeft gedaan. Succes over vrienden, succes over een situatie omdat een tweelingman recognize de fraud en de oneerlijkheid van een boodschapper. En deze boodschapperperson is nou in heleboel problemen, want een tweelingman is nou achtergekomen wat een boodschappervrouw heeft gedaan. Deze boodschappervrouw is nou verdrietig, omdat de tweelingman recognize dat deze boodschappervrouw creëert some sort of a problematic situatie samen met jullie weegschaal en creëert some sort of a problem. Jullie jong weegschaal tussen de leeftijd van 25 en 45 wordt ontslagen op je werk, omdat de mensen komen achter dat je hebt een Stenbock family en een Waterman family helemaal opgelegd, helemaal data-informatie en een weeskaalvrouw wordt op zijn werk ontslagen. Een weeskaal tweelingman gaat some soort van informatie over een boodschapper even geven aan de boodschapper wat jullie weeskaal hebben gedaan en je wordt ontslagen op je werk. Problematische situatie, soms soort van legalities waar jullie as jullie had some sort of a legalities with het stier, je win deze lawsuit, succes vanwege dat de rechter recognize wat een stier heeft gedaan, een groot win met een rechtszaak. Heel veel van jullie hebben problemen met je moeder, dat is een boodschapper, omdat de rechter komt keihard op deze boodschapper, voor wat deze boodschapper heeft gedaan. Verdriet voor jullie weeskaal, dat moeder is een boodschapper. Als mensen nou recognize hoe een stier en een tweeling had een nieuwe start. Mensen recognize dat deze boodschappenvrouw was degene dat geeft een stier en een tweeling some sort of a documentatie om some sort of a new start te krijgen. Daar zien wij dat een onderzoek is geplaatst aan een tweeling. Een tweeling, een kreef en een Leo hebben heel veel geld genomen aan de volste benodigdheid en gebruikt de naam van een Stenbock person. Mensen recognize dat een boodschapper en een kreef was achter dit. Dus jullie weeskaal, heel veel geld is in je huis. En zo is er een onderzoek is geplaatst om te zien waar hebben jullie deze geld van. Dus verdriet is hier, omdat er is heel veel geheim waar mensen nou recognize dat jullie boodschappen, jullie weeskaal, gebruik als Stenbock vrouwen. Data en informatie en daar doet als if jij was een Stenbock vrouw dat woont in het buitenland en mensen nou recognize dat je weet niet wie deze person is en gebruik als Stenbock data en informatie, een tweelingman. Nou pak jullie weeskaal en zeg nee, dat ben jij niet. Jij bent niet de Stenbock, jij bent niet degene.
Mensen gaat op zoek en recognize dat jullie weeskaalmeisjes hebben gelegen en bedrikken en hebben de belastingdienst heel veel geld opgelegd om te zeggen dat je woont in het buitenland en mensen recognize het is niet waar, de vrouw is in Nederland en woont in haar huis. Dus de belastingdienst gaat jullie weeskaal, want verdriet voor jullie weeskaal, verdriet voor je kreef, visvrouw, omdat mensen recognize dat jij de weeskaal is niet de kind of een visvrouw. Je moeder is een boodschatter en jij en je moeder hebben heel veel mensen en heel veel familie opgelegd, heel veel geld. Dus hier, mensen in authority, de moeilijkheid is nou over voor een family, omdat een Stenbosch family en een Waterman family is door heel veel problematische situatie, omdat jullie weeskaal samen met een vis hebben een family opgelegd, heel veel geld. En ik zie verdriet voor jullie weeskaal op de workfloor van Wekens doordat mensen recognize wat je hebt gedaan tegen een family. Een stiermaak of Stenbosch vrouw, een kreefman had een heleboel geheim en was de vijand voor deze vrouw. En nu hij is gepakt door de rector, omdat de rector recognized dat deze man sprak niet de waarheid en creëerde chaos voor een stiermaak of Stenbosch aan haar kind. Mensen komen achter en recognize dat deze kreefman was zeer deceptive. Een kreef, een Leo, een kreef en een Leo-man was zeer deceptive en doet as if a Stenbosch vrouw was een Leo-moeder en mensen recognize it is niet waar. Dus jullie have creëerd some sort of a vijand voor een Stenbosch vrouw en een Stenbosch vrouw is nou op te gekomen dat een kreefman was de grootste vijand samen met een Leo en een kreef, omdat hun had haar data en informatie en autopapier had gekopieerd en mensen nou recognize dat is een kreefman en een Leo dat was achter deze persoon en creëert some sort of a vijandschap. Mensen gaan recognize hoeveel geld jullie weeskaal jonge dame heeft genomen door de verbruikster van een stiermaak of Stenbosch, naam en informatie en je woord gepakt. Mensen krijgen inzicht en recognize dat jullie weeskaal had apply voor iets en mensen recognize dat jullie weeskaal is niet de kind van een visvrouw. En mensen recognize jullie weeskaal werkt samen met een ramvrouw om iets te doen dat was niet door de boek. Mensen recognize wat deze ramvrouw heeft gedaan. Aan eind van deze ramvrouw. De moeilijkheid is nou over. Van meestal van jullie weeskaal dat ging door moeilijkheid met de ramvrouw en zijn familie. Het is nou over. Dus mensen krijgen een inzicht, want een boodschappenvrouw en hun kennis verdriet voor boodschappenvrouw en jullie weeskaal, dat creëert heel veel problematische situatie. Aan eind is hier. Als we kijken, mensen recognize dat jullie weeskaal had gecollaboreerd met een kreefman om iets te doen tegen een Stenbosch vrouw. En daar is nou bescherming voor deze Stenbosch vrouw, omdat mensen hebben nou inzicht en kom achter en recognize de oneerlijk spelletje wat jullie weeskaal samen met de kreefman heeft gedaan en wat is gebeurd. Een kreefman geen win met een rechtszaak, omdat mensen recognize dat de kreefman was de grootste vijand van een Stenbosch vrouw. Jullie worden succesvol over een Leo. Mensen al recognize wat een boodschatter en een maagman heeft gedaan. Mensen recognize dat jullie weeskaal en je moeder, dat is een boodschatter, hoeveel geld en jullie verdient of een Stenbosch en zijn family. Een Scorpion nou laten zien dat jullie weeskaal was niet goed bezig. En gaat een einde aan de relatie beëindigen. Een moment is hier wanneer mensen recognize de moeilijkheid omdat de tweelingman nou standstevig in zijn schoenen tegen een boodschatter en een Leo. En laat mensen recognize dat die zijn niet, ik ken deze mensen niet. Ik weet niet wie deze mensen is. Dus moeilijkheid voor boodschatvrouw. Omdat de boodschatvrouw heeft gelegen en bedrikken dat zij hebben some sort of a connection met een tweelingman en een tweelingman recognize. Nee, ik ken deze mensen niet.
En nou, een weegschaal, man en vrouw is in een heleboel problemen. Vanwege dat mensen recognize dat deze couple have creëerd heel veel problematic situatie. Mensen in authority is blij dat deze kwestie is nou over. Een boodschappenvrouw is in een heleboel problemen, zij en haar familielid. Omdat mensen krijgen inzicht en recognize de oneerlijkheid voor een boodschappenvrouw en een weeskaalman. En wat deze boodschappenvrouw en de weeskaalman hebben tegen een familie gedaan. Geen nieuwe start voor een Romley of boodschappenperson. Mensen krijgen inzicht dat jullie weeskaal samen met deze jonge vrouw hebben heel veel geld verdiend aan de volste benodigdheid. En niet opgeleverd. En mensen krijgen inzicht en gaat een eind hier aanbrengen. Dus deze week is een week met relatieproblemen, met familielid en dat soort van situatie. En nou mensen krijgen en komen achter en recognize de foul play wat jullie weeskaal heeft gedaan en hoeveel geld jullie weeskaal heeft genomen en verdiend op de rug van een steenbokvrouw en haar familie. Mensen nou recognize hoe een stier is some sort of a new start gekrijgen. Een stier krijgt some sort of a documentatie dat die moet geld even terugbetalen samen met de tweeling. En een eind is hier voor de mensen. Namaste, tot volgende keer.